In het Bonnefantenmuseum in Maastricht is deze week een grote internationale tentoonstelling geopend onder de naam Ceramics, waarin keramische kunst de hoofdrol speelt. En dat op een plek waar vroeger het Maastrichtse aardewerk werd gemaakt in onder meer de ceramiekfabriek. Gouverneur Theo Bovens opende de expositie die nog loopt tot eind januari. Toen die grote Russische tentoonstelling hier was, ik kan me herinneren dat je zei, ja, dit soort groot vuurwerk, zou ik maar zeggen, dat zullen we niet vaak kunnen brengen. Alleen al budgetair gezien is dat bijna niet te doen. Maar als ik hier zo rondloop nu, heb ik toch het idee dat dit toch minstens van dezelfde power is. Eigenlijk zei je dat het in wezen niet te vergelijken is, omdat het een totaal andere kunst is, maar toch? Nee, klopt. Maar we zijn inmiddels bijna 3 jaar verder, dus we hebben 3 jaar kunnen sparen. Ja. En in dit geval is het ook zo dat we samenwerken met 2 partners in Frankrijk. En doordat je met z'n drieën zo'n project organiseert, kun je bepaalde kosten delen en dan komt het alweer iets sneller binnen je bereik. Maar normaal gesproken kun je dit type project niet vaker dan 1 keer in de 3 jaar doen. En als het zo doorgaat met het afnemen van de budgetten van de culturele instellingen aan de ene kant en het duurder worden van bruiklenen aan de andere kant, zal het misschien maar 1 keer in de 5 jaar kunnen straks. J'ai rencontré le directeur du musée Steinhuitz à Los Angeles et il venait d'arriver à ce poste, il m'a donné sa carte de visite et j'ai vu sur la carte Avenue de la Céramique. Et j'ai dit en anglais, Stein, how come it's called Avenue de la Céramique? Il m'a dit, mais Maastricht est une grande ville de la céramique. Et donc on a commencé à discuter de l'exposition à ce moment-là. Et maintenant, l'importance d'une exposition comme ça, parce que c'est vraiment grand. C'est une très grande exposition et c'est la première fois que l'histoire de la céramique est examinée depuis la fin du 19e jusqu'à aujourd'hui. Donc c'est la première fois qu'une exposition est tellement ambitieuse et on voit que la céramique n'est pas un matériel à mépriser, un matériel utilitaire, mais au contraire, une technique beaucoup utilisée par les sculpteurs depuis Rodin et Gauguin jusqu'à des très jeunes artistes aujourd'hui. Ce qu'on peut voir ici, ce sont un ensemble de pièces de pole dancers, donc des nus féminins dansant sur des barres de métal qui les tiennent, qui les portent et avec lesquelles elles jouent dans un jeu érotique aussi. Et cette pièce qui est un acrobate, qui est un corps en fragments recomposés. Voilà, comme l'acrobate. Ouais. Et le propre de la céramique, c'est qu'on peut modeler et c'est tout de suite le résultat final. Voilà. Donc moi, je travaille exclusivement avec ce matériau. Keramiek was voor huisvrouwen, was toegepast, was kopjes en vaasjes, maar dat was zeker niks voor een serieuze macho kunstenaar. Het hoorde niet tot de abstracte kunstwereld. Het was heel vies. Vies en vuil en vol emoties. Is het ook zo dat, om het maar zo plat te zeggen, de markt voor u nu ook interessanter is dan 25 jaar geleden? Nee, ik ben altijd heel duur geweest. Oké. Het was altijd ook zo dat ik heb altijd heel trouwe verzamelaars gehad. En mijn werk was altijd duur. Nu is mijn werk nog veel duurder. Maar dat is ook gewoon vasthouden en doorzetten. En vandaag de dag sowieso is keramiek is natuurlijk hot. Het is warm. Er zijn heel veel jonge kunstenaars die met klei bezig zijn. Je kan niet in Londen of in Berlijn of in New York. Heel veel jonge kunstenaars zijn met klei bezig. En vandaag mag dat. En ja, hier staat het in een museum tijdens een expositie. Dus hier praten we niet over prijzen, zal ik maar zeggen. Maar stel ik bel u privé op en ik wil van u dan een kunstwerk kopen. Ik werk met kunsthandelaars. Ja, okay. En de werken zijn tussen 45.000 en 450.000. Ja. Wat nog altijd goedkoop is. Er is nog groeiruimte, maar dat zijn serieuze prijzen. Zeker voor iets in klei. En dat zijn ook veranderingen in hoe mensen naar klei kijken. Hier kijk je naar een beeld. Hier kijk je naar een visie op de wereld. Hier kijk je naar het leven van een kunstenaar. En sommige mensen hebben daar ook kapitalen voor over om met zo'n van die beelden te leven. Hoe ziet u de totale expositie qua
internationale betekenis? Voor mij is het een historische expositie. Het is een expositie waarvan de catalogus in elke Amerikaanse universiteit zal liggen. En waarvan de repercussies echt over heel de wereld zullen zijn. Want over dat onderwerp van de klei en de relatie tot hedendaags kunst, met Picasso, beginnende met Rodin, Picasso, Fontana, al die hele grote namen, al die jongere mensen, daar heeft u allemaal voorbeelden van hier in het museum. En wat dat betreft is dat een van de eerste keren, misschien zelfs de allereerste keer, dat dat op zo'n niveau gebeurt wereldwijd. Staan we erop?